La forza della città, di ferro, elettricità, carbone, fuoco, fumo, velocità, come una bocca beve l'infinito verde della primavera. Sono la lingua amara della città in cerca di fresco, errando nell'aria dolce. Occhi chiusi in aria aperta, panare col corpo marciante la grande matassa elasticissima, vibrantissima dei profumi odori. E lei, questo soave, agilissimo volume ovoidale, profumi freschi, rose, dei, con sopra 3, 6, 9 spirali di odori di vaniglia, e lei, vederla più tardi. A sinistra rose, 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 eccetera. 20 curvi odori di rose. A destra fiore, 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 eccetera. 1000 lingue d'odori di viole. Odore di terra bagnata, s'avanza l'odore fresco, caldo, acuto e vellutato delle sue mammelle italiane. Spirali di odore di sigaretta, stop. Tanta agrodolce, dell'alito affannoso. Nella sua invisibile mano sinistra pendola un mazzo di garofani, giglioni e svarazzi alcolici romantici, carezze, ambizione, tenerezza, passione, gelosia, frenetica passione, eccetera. La sua invisibile mano destra pendola 3 banane, odore sfatto dalla dolcezza, terrore di disfarsi nell'ombra umida della morte, eccetera. Odore di capelli compressi dal sole, odore fratello dell'odore delle pietre roventi al sole del sale. A sinistra e a destra e sulla testa globalmente grandi archi mobili di odore, latte, freschissimo, di acacia, madre, infanzia. Ricominciare la vita.
Cervel profumo. Gedurende de procedure moet de stoel hoofd en schouders onwrikbaar in zijn klem houden. Dan pas komt via ventielen in de wanden het parfum de hermetische kamer binnen. In de eerste minuten overheerst de pijn van de samentrekking waarmee het neusslijmvlies op het contact met de geurstoffen reageert. Dat verlicht zijn spanning door te scheuren. Maar niet na in de zeefplaat waarop het zich hecht en die de neusholten afdakt, aan twee kanten overlangse kieren te hebben geforceerd. Een huilbui van hersenvocht stort zich uit in de keelopening en het brein blijft naakt en weerloos in zijn bedding nalillen, dat de geur zonder tussenkomst van de reukzenuwen de lobben kan binnendringen. Een huivering doorvaart de hersenen. Zo ontrollen hun nerven en hun ware vorm ontplooit zich binnen de schedelwand. En hiermee zijn ze ontvankelijk geworden voor de openbaring van andere geuren. De karamelroes van asfalt, de weelde van paardenmest, van jasmijn de woede en van kerosine de nimmer te lenige bronst. Elke geur opnieuw wordt de kamer binnengeleid en weer weggezogen, totdat het brein zich sluit. Het slijmvlies terugplooit en de kier toedekt. Het terugzijpelend hersenvocht de pijn van de waarneming dempt in zijn zijde deiningen en je je ogen weer kunt opslaan. Je ziet dat de deur voor je openstaat. Je komt overeind, wankel nog. Je zet je onzekere stappen naar buiten en ademt de lucht in die je kent en die je nooit meer zoals voorheen zult ruiken.